Marianne, welkom hier in Vlissingen. Aan de boulevard nog wel. Met zicht op de zee. Ja, mooi. Ja, welkom in mijn huis, in ons huis, mag ik wel zeggen. We zijn hier om het over mystiek te hebben, maar niet alleen over mystiek. Over de liefde, over God, over het leven. Naar aanleiding van een boek dat jij hebt gepubliceerd, pas. Ik mis je terwijl je bij me bent. Een hele mooie titel, dat heb ik al van verschillende mensen gehoord die hier over de vloer kwamen als ze een boek zagen liggen. Dus het is een intrigerende titel. Nou, er was een boekverkoper die dacht dat het over dementie ging. Kan natuurlijk ook. Ja. Nou, dat staat onder Mystiek Dagboek van een Dominee. Oh ja, het is misschien wel goed om even te zeggen dat ik zelf Wim Jansen ben. En dit is Marianne Vonkelman. Okay. We gaan een gesprek met elkaar voeren over deze dingen. Mystiek dagboek van een dominee. Nou, dan moet jij me toch eens even vertellen wat jij... Ik heb er allerlei gedachten bij, maar wat jij daaronder verstaat. Ja. Nou ja, voor mij is mystiek eigenlijk vooral wat God doet. Dus de werking die eruit gaat van God. Okay. En zoals ik het lees natuurlijk. Hè. Ik probeer mijn leven te lezen als een soort verhaal van God. En dan is het natuurlijk mijn verbeeldingskracht en mijn taalgevoel en ook mijn christelijke traditie waarin ik sta, die de woorden geven. Ja. Maar je kan het niet helemaal kennen natuurlijk. Maar God zelf blijft onkenbaar, maar die heeft wel een soort werking in het leven, zo beleef ik het. En dat noem ik mystiek. Oké. Okay. Dus het is natuurlijk niet voor niks dat wij in gesprek gaan. Het heeft te maken met vele raakvlakken. Jij hebt ook een soort mystiek dagboek geschreven. Ik heb ook een soort mystiek dagboek geschreven. Ook een dagboek van een dominee, staat eronder. Maar dat maar één dag. Ja, precies. Morgen precies. Ja, ik heb er 30 jaar over gedaan. Ja. Was waarschijnlijk hard leren. Verschil moet er zijn, maar ik heb wel in die ene dag alles teruggeblikt, zeg maar. Ja. Ja, je zegt nu meteen een aantal dingen. Die ik herken. Je hebt het over het lezen van je leven. Ja. Daar hadden we het net ook al even over, maar wat kun je zeggen wat je dan nog verstaat? Het heeft te maken met dat je naar binnen gaat. Hè? Dat de dingen gebeuren en dat je niet alleen maar reageert op wat er van buiten op je afkomt, hè? Aan gebeurtenissen of aan wat je zelf van binnen aan emoties voelt, maar dat je daar ook over nadenkt. En voor mij is het eigenlijk gelijk verbonden met een godsrelatie die ik eigenlijk van jongs af aan al beleef. En de vraag van, maar wat zegt God daarmee? Wat wil God daarmee? En dan kan je natuurlijk ook nog weer afvragen, ja, wat bedoel je met God? Dat is inderdaad de vraag dan. Ja, precies. Ja. Ja. Nou ja, dat blijft toch een beetje een mysterie. Maar tegelijkertijd denk ik, in de ervaring is het duidelijk. Het is een soort ultieme liefde of ultieme schoonheid of ultieme rechtvaardigheid. Voor mij is de God die ik heb leren kennen, ging via Jezus, via het verhaal van Jezus. Hoe hij leefde en hoe hij liet zien, zo zit God in elkaar, of dat is God wil. Je staat, zei je, ook in een christelijke traditie. Ja. Dus dat betekent dat de persoon van Jezus belangrijk voor je is. En je had via Jezus heb jij God leren kennen. Zeker, vroeger. Ja. Ja, nu beleef ik dat anders. Maar je leert de verhalen van jongs af aan. Ik weet niet, ben jij ook... Ik ben gereformeerd opgevoed. Ben jij? Ik ben hervormd gereformeerd opgevoed. Hervormd gereformeerd. Samen op weg af van alle letteren. Ja, mijn vader was hervormd, moeder gereformeerd. Okay. Maar mijn verhaal is wel heel anders in die zin dat ik... Ik las in jouw boek dat... Ik weet niet precies meer waar, op de achterflap denk ik zelfs. Dat je als kind het al leuk vond om mee naar de kerk te gaan. Ja, dat was ik bepaald niet. Ik denk dat ik God meer heb leren kennen via de ervaring, om het zo maar te zeggen. Maar waarom, wat bedoel jij dan met God eigenlijk? Nou ja, wat ik met God bedoelde, je zei over, dat herken ik dan weer wel precies, dat je zei van God is het ultieme. Dus God is een woord voor het ultieme. Vroeger noemde hij het gewoon God en dat was dan toch eigenlijk een instantie, een wezen, een persoon wel. En nu denk ik meer aan, het is een ervaring, een ultieme ervaring van ultieme schoonheid, ultieme liefde, ultieme alles wat overstijgt, waar je anders geen woord voor vindt. Ja.
En dat is voor mij God. En ik heb dus inderdaad het meest leren kennen uit ervaring. En pas later gekoppeld aan de traditie. Want ik ben heel liberaal, ja, ik mag dat wel zeggen, liberaal opgevoed. Dus ik was niet zo heel kerkelijk of zo. Ja. Dus zo zit het dan meer bij mij. Maar als ik nou aan jou een vraag mag stellen, want je komt daar regelmatig op terug. In je boek ook. Je zegt, je hebt God leren kennen via Jezus. Maar als ik het goed begrijp, heb je ook wel op een andere manier, namelijk een levenservaring als kind. Je hebt je broertje moeten missen. Ja. Daar zit toch ook wel heel iets. Ja, via Jezus ging het voor mij vooral over welk beeld heb je van God of waar denk je aan. Ja, hè? Ja, ja. Dus, maar de gevoeligheid voor het ultieme of het existentiële is denk ik, maar dat heb ik pas veel later beseft, wel gekomen toen ik bijna 6 was, toen een pasgeboren broertje van mij overleed. En mijn ouders die hebben, mijn moeder was niet eens bij de begrafenis, dat ging zo in die tijd. Het kind heeft ook nooit een grafsteen gehad. Nee. Maar ik heb het wel gezien, hè. Ik heb gezien toen het geboren werd, maar eigenlijk na een dag ging hij al naar het ziekenhuis en daar is hij overleden. Ze hebben hem begraven zonder dat wij erbij waren. Ja, en er werd eigenlijk niet meer over gesproken, maar in mij heeft dat toch iets gedaan. Ik las dat je niet bij de begrafenis mocht zijn. Hè? Nou ja, dat deden ze niet. Nee. Ze namen vroeger kinderen gewoon niet mee, hè, naar begrafenissen. Ze dachten dat ze, ja, dat is wel te moeilijk voor ze. Of ze wilden ze verdriet besparen. Ze wilden eigenlijk iets besparen. Ja. Ja, maar zelfs mijn moeder is er niet bij geweest. Nee. Dus het is eigenlijk ook heel lang geen onderwerp van gesprek geweest. Maar in mij toch misschien wel een soort gat in mijn ziel. Wat jij ook wel herkent, dat las ik ergens bij jou. Ja. Van alsof er een soort tochtgaatje in je leven zit waar iets doorheen blaast. Ja. En daar word je geleidelijk aan bewust van. Ja. En bij mij werd het echt duidelijk toen ik te maken kreeg met vrouwen die een baby hadden verloren. Oh, ja. En toen merkte ik dat ik daar heviger op reageerde dan andere pastorale situaties. Toen ging er iets in je resoneren. En toen begon ik ineens die herinneringen ook boven te krijgen. Ja. Want ik was natuurlijk toch al bijna 6. Hè? Ja. Dus en toen moest ik daar nooit over gepraat. Nee, dus later, ik heb daar, ja, op een gegeven moment moest ik daar natuurlijk wat mee, want dat hindert dan in je pastoraat, hè, als je eigen verhaal gaat fietsen door het verhaal van een ander. Ja. Dus toen heb ik met een psycholoog erover gepraat en die heeft mij echt geholpen om een afscheid te nemen wat ik nooit had kunnen doen. En dat raakte me echt heel diep, dat heeft me echt heel vrijgezet. Ja. Maar toen ik daarna een keer een korte tv-opname over dit hele verhaal maakte, toen vonden mijn ouders dat maar heel erg overdreven. Eerlijk? Ja, die hadden niet gedacht dat het zo'n impact kon hebben. Nee. Maar ja, het was toch wel zo. Ja. Want dat was in een televisieprogramma Miniatuur, heb ik begrepen. Het grappige is dat ik daar ook een aflevering in gehad heb. Ja. Grappig, hè? Ja. Maar ja, dus dan heb ik voor mijn gevoel toch een soort monumentje gemaakt. En toen mijn ouders zijn overleden, heb ik een grafsteen gemaakt. Want het graf is er nog steeds. Ja. Maar het had alleen een nummer. En nu heeft het een naam. Een naam. Ja. Ja. Ja, dat moet je dan toch een keer afmaken voor jezelf. Dat is dan een soort ontvankelijkheid voor God. Het goddelijke, kunnen we het ook noemen. Hè? Om het universele te benoemen. Ik weet niet of je dat gelijk het goddelijke moet noemen. Okay. Misschien meer voor existentiële dingen, weet je, dat je een soort gevoeligheid krijgt voor diepte. Precies. Datgene waar het om gaat in het leven. Ja, ook dood en leven, dat allemaal. Ik denk dat ik dat zelf ook ervaren heb in mijn jeugd, het meest door de aanwezigheid in ons gezin van mijn gehandicapte broer. Ja, en daar heb ik ook met grote regelmaat over geschreven, maar toch ook wel heel bepalend in ons gezin aanwezig. Ja. Wat een bepaald soort gevoeligheid heeft gewekt voor het kwetsbare, voor kwetsbare mensen, voor marginalen. Dus dat wat je in je vroegste jeugd meemaakt, dat blijkt dan dat ontzettend belangrijk precies, te zijn voor je latere ontwikkeling. Meer dan je ooit beseft, dan je toen besefte ook. Hè. Nee, maar dan vraag ik mij af, van als jij zo'n soort aversie had tegen naar de kerk gaan en zo, hoe kom je er dan bij om dominee te worden? Ja, dat is een goede vraag. Ja, hoe kom ik erbij om dominee te worden? Nou, kijk, die aversie, alles is altijd dubbel. Hè? Dus als ik zeg aversie, dan is dat ook niet helemaal waar. Er zit altijd ook een andere kant aan.
Maar ik had er niet veel mee, maar ik ontwikkelde tijdens mijn puberteit notabene, als iedereen zich afzet tegen de kerk, ontwikkelde ik wel een bepaalde gevoeligheid voor de sfeer. Ja. En het was dan een sfeer, niet zozeer een preek, de preken sprak me nooit aan eigenlijk, zelden, maar meer een bepaalde sfeer van wat is het, wat hangt er in een kerk, ja. Vooral een oudere dorpskerk. Dat maakt ook nog wel verschil. Ja, mooi. Een beetje esthetiek. Ja, het is een sfeer van stilte toch. Ook al was er niet veel stilte toen, dat deed men nog niet aan. Maar een sfeer van een andere sfeer dan in het gewone leven. En dat heeft me wel altijd geraakt. Terwijl ik niet zat te wachten op de preek of op de dominee. Nee. Weet ik wat allemaal. Dat... Een andere sfeer. Ja, een andere sfeer. Iets. Meer het sfeergevoelige. Ja. Dat heb ik wel... Vanaf mijn puberteit althans, heb ik dat wel een beetje ontwikkeld. Maar dat is niet de reden dat ik dominee ben geworden. De reden dat ik dominee ben geworden is omdat ik merkte op een gegeven moment dat ik iets met taal kon. Dus dat ik dingen kon vertellen en overbrengen, communiceren naar mensen. En dat ik dat ook... In domineeschap komt alles samen, dat zul je weten. Ja. Dan komt samen je taalgevoeligheid, dan komt samen je theateraanleg, om het maar even zo te noemen. Ja. Hoe breng je een verhaal, ja, het verhalenverteller zijn. Ja. Daar komt in samen pastoraat van, hoe kijk je naar mensen? Zul jij ook hebben? Ik weet gewoon bijna zeker dat jij, als jij je preek zat te schrijven, dat je daar mensen voor je zag. Ja, tuurlijk. Je preekt veel beter als je je gemeente kent. Ja, nou ja, precies. Ja. Dus, en dat ik graag iets voor mensen wilde betekenen... Ja, en dat uiteindelijk is dat belangrijker en belangrijker en belangrijker geworden in mijn leven, in ons leven. En, van jou en je vrouw. Van bedoel. Mij en ja. Van Eliane, mijn vrouw, mijn geliefde. Zij is overigens Rooms-Katholieke komaf. Ik moet ook eerlijk zeggen dat ik toen met haar mee naar de kerk ging voor het eerst, toen ik was 20, dat voor mij wel een positieve... verrassing was, Rooms-Katholiek. Ja, dat wil ik geloven, ja. Kleurigheid, ja. De kleding. Theater ook, hè? Theater ook. Ja. Het luchtige op een of andere manier. Niet zo gericht op de zondigheid. Dus ja. ik ging, terwijl ik mij, ik heb het wel eens ergens omschreven als, ik had in mijn hervormde kerk altijd het gevoel dat men God had opgesloten in een zwart bijbeltje. Ja. Waaruit hij dan bliksemend en chagrijnig tevoorschijn kwam. Ja, ja, zoiets, ja, hè? Dat gevoel had ik een beetje. Ja. Ja, dat heb ik nooit gehad. Nee. We hadden toch, mijn vader was wel, ze waren wel echt gereformeerd. Ze hoorden ook bij de kleine luiden. Ja, ja, ja. Maar ze hadden een vrolijk geloof. Ja. En een blij geloof. Zeker mijn moeder, die was echt wel heel van binnenuit gelovig. Dat is een boerendochter. Ja. Uit Twente. Oké. Ja, die... maar ik denk dat ik van haar ook die gevoeligheid wel heb... van jongs af aan al heb geërfd. Het gevoel dat ik altijd met God aan het praten was. En dat hij er altijd was. En, ja, want dat is wel heel opmerkelijk bij jouw boek ook. Dat jij eigenlijk... Je schrijft je boek als een brief aan God. Ja. Het is een dagboek, maar het is tegelijk... Je hebt een adres... Ja. En dat is jij met een hoofdletter. Ja. En dat is van begin af aan. Ja, ja, ik begin als ik ongeveer anderhalf jaar predikant ben in Nederland. Ik was al predikant geweest in Amerika, waar we toen studeerden. Ja. Maar we zijn toen PKN geworden, of hervormd destijds. En dat was echt, dat ging samen met dat ik me meer dingen ging afvragen. Hè? Van wie is God nou eigenlijk? Hè? Geloof ik in mijn gedachten over God? Of geloof ik in God zelf? En hoe voel ik dat verschil? En dat verschil begon ik echt te voelen. En op een gegeven moment werd ik zo overvallen door een besef van God die altijd zichzelf maar geeft. Alles alleen maar geeft. Hij geeft het leven, hij geeft de natuur, hij geeft ons het leven, hij geeft zijn zoon. Ik bedoel, het is alleen maar geven. En dan voelde ik mezelf toch zo... beperkt daarin. Alsof ik toch ergens altijd wat terug wilde. Of nog een beetje de touwtjes in handen wilde houden. En ja, ik kreeg een enorm verlangen dat ik ook zo wilde zijn. En daar begon ik last van te krijgen. Want dat was heftig. En dat was de aanleiding dat ik denk ik ga schrijven.
En dat schrijven hielp echt enorm. Okay. Het schrijven zelf gaf ook ruimte. Ja. Ruimte ook om die beleving te lezen en helemaal te laten klinken. Hm. Dus vandaar ben ik daarmee begonnen. En toen dacht je niet aan publicatie? Nee, nee, nee. Het was echt vooral om mezelf te begrijpen en iets van God te begrijpen. Ja, ja. Ja, nee, maar dan ga je 30 jaar later ga ik publiceren. 30 jaar, hè? Ja, 30 jaar. Ja. En toen heb je dat teruggelezen. En dacht je toen, zo zou ik het nu nooit meer zeggen? Of je herkende nog wel datzelfde naar God hunkerende? Want dat is het eigenlijk, want dat lees ik vooral en dat herken ik ook. Naar God hunkerende meisje al, hè? Ja. Feitelijk. Ja, dat is het punt met God, die is oneindig. Dus ja, je verlangen naar God wordt ook oneindig. Ja. Het past gewoon niet, hè? Met God is niet het verlengstuk of het antwoord op een behoefte. Nee, een behoefte is beperkt, hè? Als je behoefte hebt ergens aan, dan kan dat voorzien worden. Het is andersom. Het is een honger. God manifesteert zich als behoefte. Ja, dat is wat je gaat ontdekken. Ja. Dat mijn verlangen naar God in feite Gods verlangen naar mij is. Ja. Ja. Dus en die omkeer maakt dat alles er anders uitziet. Uit het niets eigenlijk. Nou ja, best wel. Het is niet een van de vele menselijke behoeftes. Nee. Het is een God iets zit wat niet eigenlijk in het rijtje van eten, drinken, slapen. Nee, precies. Nee. Het is iets wat zich van buitenaf, hoewel het in jou zich manifesteert, maar het is iets wat van buitenaf zich aandient, als het ware. Ik weet niet helemaal zeker of het van buiten is, maar... Nee, oké, dat is heel lastig. Het is altijd lastig, hè, binnen en buiten. Het gaat niet over dualiteit of zo. Nee. Maar het komt ook tegelijk van binnenuit. Maar het is niet wat je zelf bedenkt. Nee, het is niet iets wat je creëert, hè, het over filmen. Nee. Ik had een keer een retraite en toen hadden we een soort meditatie. En ineens tijdens die meditatie had ik het gevoel, ik word binnenste buiten gekeerd. Ja. Ja. En toen was het net alsof de liefde die ik eigenlijk altijd voel, alsof die helemaal naar buiten kon stromen. Ja. Terwijl het hier altijd een beetje opgesloten blijft. Ja. En dat het zo met God kon communiceren. Zonder enige grenzen. Ja. En dat was zo'n paradigma verschuiving eigenlijk. Hè? Alsof je van perspectief gaat veranderen. Ja, precies. Dat herken ik ook en al heel sterk. Dat visioen, een soort van visioen, dat bleef aan mij werken. De hele verschillende, tijd. Verschillende keren in mijn leven ook soorten met zo'n visionair moment gehad. Dat je, wat is dat, hè? Ja, dat je openbreekt, zeg maar. Ja. En dat er iets gaat stromen wat je niet zelf bedenkt. Nee. Wat je ook niet psychologisch kunt verklaren. Nee, en je vrij onthutsend achterlaat, vind ik. Ja. Ik was best wel onthutst. Ja. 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 Ja, dat is het bijzondere, vind ik, dat God een dynamiek is. En niet een iets wat er is of niet iets, maar een soort stroom die je soms kunt voelen of niet kunt voelen en die ook iets wil. Ja, die vooral zich laat voelen, is mijn ervaring, op het moment dat jij jezelf loslaat. Ja. Dan heeft het wel vaak, of door omstandigheden gedwongen, jezelf loslaat. Dat er dan ineens een soort iets met je gebeurt, wat jou opneemt en meeneemt in een stroom of zo. Ja. Zo'n gevoel had ik als puber al. Ik was een fervent uitgaander in het Zeeuws-Vlaamse nachtleven. En dat waren heel gezellige, maar ook heel schreeuwerige cafés en met harde muziek en noem maar op. En dan kwam ik thuis en dan werd ik plotseling overvallen door een wonderlijk heimwee. Ja, heimwee. Ja, heimwee is wel een sterk woord. Naar heim. Ja. Ik kan het niet beschrijven wat het nou was, maar iets waarin ik behoefte had aan de dingen van God. En dan pakte ik een jongensboek, Carl May, ja. Ja, Winnetou. Ja. En daar ging het de vaak over God, of Kara Ben Nemzi, daar ging het vaak over God. En dat las ik dan, dan zaten ze in de woestijn en dan zat er een moslim en een christen, die zaten met elkaar te praten over God. Daar had ik behoefte om dat te lezen, dat soort dingen. Ja. Niemand begreep dat, ik had het ook met niemand over. Denk ik niet dat ik met iemand toen als puber erover had.
Mijn vader had dat gevoel overigens ook wel. Hij had ook wel dat Godgevoel, noem ik het altijd. Dat in Dominus is ook God, noem ik het Godgevoel. Dat was een boer, geloof ik. Ja, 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 ja. Volgens mij hebben boeren van nature zeemensen. Niet allemaal, sommigen zijn ook heel erg industrieel. Ja, maar mijn vader had heel sterk die verbondenheid met de natuur. Ja, en precies. Met wat hier in Zeeland ook. Net als met de zee. Ja, de ik heb in Vlaardingen gewerkt en die mensen met een zeeachtergrond die hebben altijd een gevoeligheid voor God. Ja, ja, ja. Omdat ze ergens zijn waar het leven niet beheersbaar is. Hè? Ja, ik ben geboren in Zeeuws-Vlaanderen, geboren en getogen hier aan de overkant. En daar is het land heel ruim en open. En ik herinner mij ook die Zeeuwse luchten, die ons als ruimtescheppend en iets van God in zich. Kom je niet dichterbij, hè? Dat is een heel diep gevoel. Ja. Dus, en je, als het gaat over God, is God dan uitsluitend liefde? Of is God ook de vernietiger, hè? Degene die het kwaad in de hand houdt? Je hebt het zelf vaak over last hebben van God. Wat vind je daarvan? Hoe denk je dat ook? Nou ja, ik denk dat liefde niet altijd maar lief is. Nee, dat is duidelijk. En dat is in ons godsbeeld vaak toch een ander verhaal. Ja. Hè? Wij kwamen natuurlijk vanuit vroeger met een hele strenge, straffende God. Dus als reactie daarop, naar mijn idee, is in de kerken heel sterk het positieve godsbeeld naar voren gebracht. Maar daar mis je soms de scherpte in van de liefde. Want de liefde wil waarheid. Ja. En liefde en waarheid moet samen opgaan, wil liefde krachtig zijn. Ja. En ik denk dat daar ligt de grote uitdaging voor mij in ieder geval ook. Maar zo was wel mijn ervaring. Het is niet fijn om bemind te worden door God. Want God wil graag dat je... Die wil jou opvreten. Ja, die opvreten. die wil graag dat jij laat zien aan de wereld wat aanvaarding en liefhebben en zelfgevende liefde eigenlijk is. Dus voor mij is liefde ook scherp. Hè. Het confronteert je als je in feite niet authentiek bent. Of dat je, in mijn geval, dan weet je, ik reageer vaak door te zorgen voor iemand, door te sussen. Of, en daarmee help je sommige situaties echt niet. Ik herken precies wat je zegt. Ik heb een periode gehad in mijn adolescentie dat ik mijn geliefde ontmoette en meteen ook wist, dit is de liefde van mijn leven. Dat wist zij ook. Dus dat was heel mooi, heel prachtig. Maar ik zat tegelijkertijd in een enorm conflict met de samenleving, met de maatschappij, met de cultuur. De industriële, vervuilende cultuur. Ja, maar wat was het conflict tussen... Het conflict was dat ik mezelf zag als ik met mijn geliefde verder zou gaan, dan zouden we gewoon het normale burgerlijke leven ingaan. Want ik was onderwijzer toen, zij ook, we hebben elkaar op de kweekschool ontmoet en we zouden het leven van, zoals iedereen, hè, je gaat huisje, boompje, beestje leiden. Ja. Dat waren we niet van plan, zo zaten we niet voor elkaar. We waren wel een beetje hippie-achtig, dus we zouden wel wat alternatief leven. Maar ik zag het toch wel aankomen. Dit wordt ook ijskast, koelkast enzovoort. En ik worstelde daar echt mee, omdat ik wel iets radicaals in me heb. En ik heb toen haar liefde wel op het spel gezet. Ik heb daar in meerdere boeken over geschreven. Voor mij is dat het brandpunt van mijn leven en de reden waarom ik dus inderdaad predikant geworden ben. Ja. Omdat ik toen de liefde heb ontdekt. En in die tijd dat ik haar verwaarloosde, mag ik gerust zo noemen, onze liefde op het spel zetten, omdat ik ga geen burgerlijk leven leiden, dus ik ga niet trouwen, dat kan niet, dat kan gewoon niet. Ik ga wel naar Frankrijk druivenplukker worden, of ik ga wel naar Noorwegen hout hakken, of weet ik wat, maar ik ga niet een... dus dat kan, onze liefde kan niet. Dat was eigenlijk mijn optiek. Ja. Je voelde toen een soort heilige roeping. Ja, een soort van, ik moet me onttrekken aan deze maatschappij, dus dan moet ik ook... Ik zegde mijn baan op, hè. Ik had een baan in het onderwijs inmiddels, heb ik opgezegd. En ik heb onze liefde op het spel gezet. Dat is echt het verhaal van mijn leven. En ik zeg altijd, toen heeft God me alle hoeken van de kamer laten zien. Ja. Dat is een beetje wat liefde dus ook is. Precies, je krijgt overal, je wordt overal naartoe gesmeten van... Ja. Ik kwam in een diepe depressie terecht. En dat bedoel ik dus met
God heeft me toen alle hoeken van de kamer laten zien. Daar is jouw plek. De liefde is de meeste. En wat je met al die andere problemen doet, daar kom je wel door, daar kom je wel doorheen. Je vindt wel een weg daarin. Ja. We zijn geroepen om compromissen te sluiten, dat kan niet anders. Maar daar is jouw plek. En dat heb ik echt met schade en schande moeten leren. Ja. En daarom hebben wij zo fantastisch, ja, dat durf ik gerust zo te zeggen, zo'n fantastisch huwelijk. Omdat wij onze shit voor het huwelijk hebben gehad. Ja. Wat handig. God heeft, dat kan ik echt niet anders beleven dan, hij heeft me toen van links naar rechts geschopt, bij wijze van spreken, geestelijk. Om mij wakker te krijgen. Van de... Ja, dat doet me denken aan Augustinus, die zegt dat ook. Hè? Ja. U heeft geschreeuwd, mijn doofheid is doorbroken. Ja, ja, dat soort dingen. Ja, zo heb ik het echt gevoeld. Ja. Ik ervaar God ook als, ja, of de liefde van God vooral, als een vuur. Ja, precies. En het verbrandt wat eigenlijk een beetje ballast is, of wat hindert. Ja, of, precies. Ja. Ja, het woord vuur is voor mij ook inderdaad een... inwisselbaar bijna voor het woord God. Ja. Zoals ook het woord licht dat is. Dat heeft weer een andere betekenis. Maar het zijn allemaal woorden die om God heen cirkelen. Ja, precies. De zuiverende kracht van de liefde. En ik denk, dat mis ik soms wel in het hedendaagse denken over theologie. Ja, het blijft allemaal zo vlak. Hè? Ja. En, we hoeven de helden niet bij te halen. Tenminste niet op de oude manier. Maar er moet wel iets van... Ik kan zeggen dat wij, Eliane en ik zeggen allebei van... We hebben elkaar voor de poorten van de hel weggesleept. Ja, ja. En dat die uitdrukking doet het dan nog wel. Dus, in die zin klopt het dan weer wel. Ja. Dus, bij ons is dat denk ik, wij hebben vooral een gezamenlijke roeping, zo zeg ik en ik. Ja, dat staat ook. Dus wij voelen ons vooral samen geroepen om met de ogen van God naar de wereld te kijken. Ja. Te leren kijken, want dat doe je niet vanzelf. Nee. En dat wij elkaar daarin ondersteunen. We hebben elkaar ook leren kennen in onze theologieopleiding. Ja. Dus wij zijn eigenlijk altijd samen in het ambt geweest. Ja. Nou, tegenwoordig, als we zelf niet ergens voor gaan, gaat hij naar de oud-katholieke kerk. En ik naar de protestantse kerk, hoewel ik ook wel meega naar de katholieke kerk. Maar er zit nog een beetje een smaakverschil hier en daar. De oud-katholieke kerk? Ja, de oud-katholieke kerk is ook in Amersfoort. Ja, okay. En onze jongste dochter is ook oud-katholiek. In Utrecht kerkt zij. Dus, ik ben... Dat is misschien toch mijn gereformeerde opvoeding. Je kerkt gewoon waar je bij hoort. Heeft te maken met de liturgie, denk ik. Vooral. Nou, ik heb ook het liefst een echte liturgie. Want dat is allemaal symbooltaal. En daar kan je je invoegen zonder dat je allemaal dingen hoeft te beamen. Ja. Waarvan je denkt, ja, dat geloof ik helemaal niet. Nee, het is niet rationeel te analyseren. Het is een symbooltaal, hè. En ik vind het wel onvervangbaar, hoor. Want ik weet niet hoe het voor jou is, maar ik ben nog steeds zo'n groot... liefhebber van de kerk, zelfs al verdwijnt hij. Ja, ik ben ook een groot liefhebber van de kerk, maar die moest een andere positie hebben. Dus ik bedoel, de liturgische taal van de kerk is voor mij puur poëzie. Ja, voor mij ook. Als iedereen het dat maar, als iedereen dat nou zou omarmen, ook binnen de kerk, dan zou ik me er ook denk ik nog wel beter thuis voelen. Binnen de vrijzinnigheid is dat wel zo over het algemeen. Maar dan mist men vaak weer die verticale dimensie. Ja. Dus daar wordt God tot humanisme gedevalueerd. En dat denk ik, horizontale. Ik denk van dat weten we heus wel dat we aardig moeten zijn voor elkaar. Maar hoe zit het nou met het geheimenis en met het mysterie? Dus dat is de andere kant. Maar ik heb daar wel gevonden wat ik in mijn leven een beetje gezocht heb in de protestantse kerken. Van, kom nou eens, word nou eens bevrijd van die letterlijkheid. Ja. Van wat Gerard Reve zei, hè? Van je kunt de Bijbel op 777 manieren lezen, behalve de letterlijke. Ja. Voor mij is de liturgie, vooral het kerkelijk jaar, heel belangrijk geworden. Ja, dat heb ik begrepen. Dat is nog steeds zo. Hè? Ik heb echt het gevoel van, dat is de spirituele weg van het christendom. Er zijn natuurlijk heel veel spirituele wegen, maar als het gaat over het christendom, is dat de vormgeving die in de loop van de jaren is gebeurd. Dat hele leven van Jezus, of Christus, daar worden we ingetrokken als wij dat ritme meemaken. Dan ben je, zoals nu, leven we in de voleindingstijden. Ja. Nou, dan ligt accent in de kerk op welke dingen mag je loslaten, zijn voltooid. Welke dingen moet je nu tot een einde brengen? Wat is in jouw leven aan de gang, wat lijkt op voltooiing, voleinding? En daar alert op zijn en daaraan meewerken.
Ja, ik vind dat echt prachtig. Ja. Dat is zo'n wijze traditie. Dat is echt heel bijzonder. Dat begrijp ik ook heel goed. En toch heb ik dat net iets minder, dat gevoel erbij. Ik weet nog wel, toen ik nog actief was als predikant. Ja, ik ben nog steeds actief als predikant hoor. Ik ga nog vaak voor. Ja, ik ook. Ja. Maar toen ik nog niet met emeritaat was, zal ik maar zeggen. Ja. Dat vond ik vooral de paaswaken heel mooi, hè? Ja, precies. De schoonheid van... Het hart van hele jaar, ja. Schoonheid was schoonheid van die liturgie. Prachtig, ja. De hele diepte daarvan. Maar dat was dan tegelijk maar voor een kleine groep, meestal, ingewijden. Nee, maar dat is ook wel de kracht, juist. Ja, het is een beetje zoals de kloosterspiritualiteit. Niet iedereen maakt het mee, maar precies. Als je het meemaakt, is het zo krachtig. Nee, dat is ook waar. En tegelijk ben ik ook wel... Zoals ik begonnen ben, niet vanuit de kerk, maar vanuit de natuur eigenlijk, de seizoenen. Het licht, gewoon het fysieke licht, de aarde, het aardse leven, erotiek, noem maar op, het hele aardse leven. Daarin is God mij het meest nabij geworden. Heeft God mij zich het meest gemanifesteerd. Maar waar anders? Nee, precies. Anders is het een Ja, dan blijft het een zweverig. Ja, nee, het moet hier op aarde handen moeten krijgen. Ja. Ja, nee, dat is zo. Maar ik ben, dus ik beleef, denk ik, ik zeg het ook toch, ik had het met Eliana nog over vanmorgen, hoe beleven wij nou eigenlijk het kerkelijk jaar? En dus, het lijkt net alsof we dat niet meer zo belangrijk vinden, maar tegelijk zit het zo in je botten, dat je ook wel... toch wel weer beleefd. Ja. Dus ook al ben je het niet eens zo bewust. En ik denk wel eens aan onze kleinkinderen. Onze kleinkinderen, bedoel, we zijn helemaal akkoord met... Hoe, je hebt ook geen keus trouwens, hoe onze kinderen onze kleinkinderen opvoeden. Niet akkoord te zijn. Zijn hun kinderen, het zijn niet in eerste instantie onze kleinkinderen. Ja. Dus daar kan ik helemaal... Het doet geweldig, dus daar gaat het niet om. Maar je ziet wel eens dingen en denk van, ja, gaat dat wel goed? Ik vind het wel een beetje jammer dat, ik weet zeker dat onze kleindochter bijvoorbeeld, die had het laatst over Halloween. Ze weet perfect wat Halloween is, maar weet je ook nog wat Pasen is. Ja. Daar ben ik wel wat bezorgd over soms. Ja, en dat Halloween verbonden is met Allerheiligen. Nee, precies. Dat zal dan later heus wel een keer komen. Maar toch, dat vind ik wel, dat gemis van de kerkelijke hoogtepunten door het jaar heen. Ik zou willen dat onze kleinkinderen dat iets meer meekregen. Ja, ik ervaar het echt als een rijkdom die er is, maar hij gaat voorbij. Ja, dat schrijf je ook. Dat vond ik wel een interessante opmerking trouwens. Dat je zegt, ook hierin reis ik mee, het einde is in zicht. Hè? Ja, en de kerk waar ik toen werkte, die werd gesloten. Ja, dat was letterlijk zo. Ja. De weg van de rijkdom van God, die in ons land wellicht in deze kerkelijke vorm niet zal overleven. Ik ben bezig met de begrafenis van de kerk, zeg je. Ja, het is toch droevig. Het was in dit geval dus echt ook echt zo. Wij hadden de laatste viering. En dan draag je al de liturgische voorwerpen in een grote stoep met de gemeente naar buiten. Naar de kerk waar we dan moesten gaan kerken. Ja, dan ging je wel weer opnieuw beginnen natuurlijk. Nou, in feite, zoals het daar is gegaan, is bijna alles verdwenen. Door die bezuinigingsoperatie is het nog sneller gegaan dan het had moeten gaan. Maar dat is overal, hè? Dat zie je echt overal. Maar hè? Tegelijkertijd zie je dat de kloosterspiritualiteit overal opkomt. Hè? Dus ik denk, die kerk is gewoon in de wereld terechtgekomen. Ja. En die zoekt andere vormen. En dan komen, denk ik, die oude liturgische vormen. Dat is wel heel spannend, hè? Ja, ik vind het wel. Dat is wel veel spannender dan het in de jaren 70 was. Ja. Dat was een vriend van had je vrienden. Je popdienst. Ja, dat had ik pop. Dat was in de jaren 90 trouwens. Okay. Die heb ik nog, hè. Ik gebruik nog popmuziek, hè. Youth for Christ en zo. Maar ik had... eens even kijken. Wat ik nou zeg trouwens. Ik had een vriend van ons die zei... die zijn broer is predikant ook. En die zei van... Ja, ik heb altijd wat met jullie te doen. Ja, jullie dominees, je hebt alleen maar de neergang van de kerk meegemaakt. Het gaat allemaal alleen maar slechter en dat wordt alleen maar minder. Ik vind het zo jammer voor jullie dat je ziet overal minder worden en al die kerken sluiten, weet je, al het gedoe. Ik zei, joh, ik ben heel dankbaar dat ik dat heb meegemaakt.
Ja? En dat ik niet de topjaren heb, per se heb meegemaakt. Ja, daar kan ik me wel wat bij voorstellen. Maar is juist, ik vind juist de neergang van de kerk, en dan bedoel ik het even getalsmatig en institutioneel en zo, vind ik alleen maar een goede zaak. Het is eigenlijk de weg van Christus. Ja, ja. Je het zaad wat valt in de aarde. Ja, het moet sterven. Ja. En uiteindelijk het zit hem niet in het getal. Het zit hem ook zeker niet in macht. Die kerk had veel te veel macht. Heeft lange tijd veel te veel macht gehad. En ik denk trouwens nog, hè, ik weet niet of je kijkt naar die evangelicale beweging over de wereld. Ik vind het doodeng, eerlijk gezegd. Ja, ja, ja. Al die politieke macht zoals in Amerika. Nou, ja, nee, daar zie je het gewoon volop gebeuren. Ja, maar het is een ideologie geworden. Ja, precies. En dat is waar geloof ideologie wordt, is helemaal griezelig. Precies. Ja. Nee, maar in die zin, ik zei, je hoeft met mij geen medelijden meer te hebben, want ik heb juist... de meest spannende tijd die je maar kunt denken, heb ik meegemaakt. Dus moeilijk uit te leggen naar gemeenteleden. Dus heel moeilijk uit te leggen. Ja, ja, ja. En ik heb dat laatste, ze iets fout doen. Laatst een artikel geschreven over de glorie van de kleine cellen. Dus ik zeg eigenlijk, ik ga soms voor in kleine groepen, zeker vrijzinnigen van 12 tot 20 man hooguit. En zeg ik altijd, ik geloof in de kleine cellen. Dus ik ben blij dat jullie hier met zo weinig zijn. Dat soort dingen. Dus dat is altijd... Ja. Nou, ik heb een sterk gevoel als ik in zo'n kleine gemeente voorga van de universele kerk. Ja, ja. Dat op ditzelfde moment op allerlei plekken hetzelfde wordt gedaan. En ook allen die voor zijn gegaan. Hè. Ja. Dus voel ik soms heel sterk. Ja, maar ik voel het ook echt. Hè. Ja. Het is echt een soort beleving. Dan zie ik daar een paar oude mensen zitten die daar min of meer luisteren. Dat weet je dan nooit helemaal, maar... Dan nemen ze een slok uit de avondmaalsbeker. En de hele kerk van alle eeuwen is er. Ja, ja. Dus ja, ik voel dat ook echt zo. Hè? Dus, ik heb dan denk ik zelf minder dat gevoel van kerk zijn. Ik heb meer dat... Ja, we hoeven niet verschil te benadrukken. Maar ik zit er zo bij te denken en nou iets zegt. Voor mij speelt de ware liturgie zich toch altijd nog af in het gewone leven. Oh ja. Dus dat, misschien ben ik een beetje Oosters-Orthodox. Nou, dat zou de ware liturgie is in de hemel en hier op aarde. Oké, voor mij is de ware liturgie waar de liefde ultiem wordt gevierd. Ja, maar dat dus de ware liturgie vindt plaats in bed, vindt plaats in de zorg voor je kinderen, vindt plaats in mijn ziekte en hoe ik mijn ziekte ervaar, vindt plaats overal in het gewone leven. Daar gaat het om, zeg maar. Daar moet het uiteindelijk allemaal naartoe. Ja, moet niks, maar zo ervaar ik het. Ja. Zo zeg. Ja. Ja. Ja, ik heb een sterk verticaal gevoel ook. Ja. Ik denk, jouw accent is iets horizontaler. Misschien ik voel dat ook zo. Dat het verticale helemaal doordringt in het horizontaal. Maar dat is het, hè? Incarnatie noemen we dat in de kerk. Hè? God wil zichzelf belichamen. Alles is in bezield deze wereld. Met God. Alles is doordrongen van God en daarom schrijf ik ook zo openhartig mogelijk, dat is ook niet een bewuste keuze, maar schrijf ik ook zo openhartig mogelijk over erotiek met name, omdat ik alles doordrongen vind van God. Ja. Dus dan kan het niet plat worden of smerig of wat mensen daar vaak halen, maar we kunnen vettig. Dat is het wel vaak, maar als je bewust bent van... Hierin is God, dat is precies wat ik graag over het voetlicht wil brengen. Ja, ja, ik denk, wij verdelen de wereld in hokjes en vakjes en labels. Ja. En als je contact maakt met de laag waar God stroomt, hè, als je daar echt feeling mee houdt, dan gaat alles zich dan gaat alles daarin. Verweven. Ja, dat bedoel ik. En dan heb je een soort contact wat werkelijk heilig voelt. Ja, precies. En dat heb je met de natuur. Alles wordt doordrongen van God. Ja, maar ook alles verweeft zich met elkaar. Ja. Die botst niet langer op elkaar, precies. Maar ze verweven zich. En dat vind ik een prachtig beeld van wat liefde eigenlijk is. Hè? Ja. Dat mensen en natuur zich verweeft met elkaar. Want dat is de werkelijkheid. Ja. Zo zijn we eigenlijk. Ja, precies. Ja, dat is mooi. Ja, dat is mystiek. Ja. Heel dichtbij dus. Ja. Voor mij is liefde God. Dus er is altijd gezegd, God is liefde. Maar ik heb niet door denken, maar door ervaring... kan ik moeilijk anders zeggen dan dat
liefde is God. Zo was ook de oude mystici, hè? Willem van Sint-Thierry, die spreekt God aan of de Heilige Geest aan als liefde. O liefde, waaraan elke liefde, ja, enzovoort. En zo ver ben ik nu, denk ik wel, dat ik kan zeggen liefde is God. En dat liefde ook een zelfstandige werkzaamheid in de wereld is, dat zegt Buber. En jij hebt daar zelf wat over gezegd, geschreven. Hè? Daar mag ik dat voorlezen? Ja, of zal ik het voorlezen? Dat is nog mooier. Ja, toch? Zal ik dit voorlezen? Dit stuk, okay. Hè? Dat heb ik rood gemaakt. Ja, doe dat. Goed. Vannacht een diepe droom over de liefde. Ik liefde en werd geliefd. Er was geen verschil. Bij het wakker worden besefte ik weer scherp dat ik de liefde niet bezit. Niet mijn eigen liefde en ook niet die van de ander. Wie lief heeft, is onteigend. Liefde zelf heeft lief en staat fundamenteel los van mij en los van de ander. Wel is er zonder mij geen landingsplaats voor de liefde, maar liefde is geen aspect van mezelf of van wie dan ook. Op dit diepe niveau kan liefde eenvoudigweg nooit verloren raken. De droom liet mij achter met een diep ontzag voor de overmacht, de onaantastbaarheid en absolute zelfstandigheid van de liefde. Er blijft niets over wanneer zij zich manifesteert. Alleen de liefde zelf die ons, minnaars, in zich opneemt.